Nederland. Het is de grootste ingreep in het Nederlandse landschap. En onafzien De bouw van de Aarsludiek. Een complete zee waard een grote binnenmaar. 5 provincies waren in één klap verlost van oerstremingsgevaar. Honderden hectare polderland kwamen erbij. En Noord-Nederland kreeg een directe verbinding oerland met de Ronestad. Op 28 mei 1932 waard midden op zee het laatste gat sleppen en weer de Zuiderzee in één IJsselmar. De oorlis van de Aarsludiek wie het hichtepunt in een eeuwenlang gevocht dat is lang leven met de zee. Het wie ook een hichtepunt voor de Friese automobilisten die het nou zacht naar Amsterdam rijden konden. Maar het wie een dieptepunt voor alle viskers die het haar breven zien op de Zuiderzee. De Zoute Zee, rijk aan visk, is verlengd en komt nou alleen nog maar voor in oude verhalen, op foto's en in veskes. Het West- en Noord-Nederlandse landschap had eeuwenlang een gotcha-cheese west van Loon met alle gewetterplassen. Altijd wien de Nederlanders drok konden gong maar het stikje bij beetje inpolderen van deze marren. Dat we al in het begin van de iertelling zag. De ben sporen voel van zijn eeuwenoud polderke bij Dwaaien. In de middeleeuwen, als de zeedieken er komen, kunnen er meer marren droeglijn worden. Om het wetter komt een diek en mijn moen wordt de maar droegpompt. Op oude kaarten kun je nog zien dat er om 1613 een Noorder- en Zuiderstaremer mar west had. En om 1633 een Vergeester- en Jornahustermar. De Zuiderzee wordt toch een soort mensen zien als een jijstige bedreiging vanwege het oerstremingsgevaar. Ze veroorzaken te vloed van 1824 een soort slachtoffers. Al lange tijd willen de mensen deze zee wel graag afsluiten. Dat zou een soort rampspoed schelen. Maar technisch blijkt het eeuwenlang te ingewikkeld. In 1854 wordt Cornelis Lely benne. Krijgt in die tijd binnen de grote stoommachines aan een opmars begon in Nederland. Met stoommachines kunnen volle grotere bouwprojecten dienen worden. Zo wordt met stoom gemalen de Haarlemmermar droeg maken. Een groot en gevaarlijk wetter dat letter Schiphol opbouwt wordt. Lely zocht de nieuwe mogelijkheden van de stoommachines en begint al betiid plannen te maken om een Aarsludiek te bouwen. Hij komt terug in de Zuiderzeevereniging en wordt zelfs een 3 keer minister. In die functies beziekert er de meesten te uitzoeken van zijn ideeën. Maar hield hij ketsen de plannen aan. Het zou te ingewikkeld werden, of te duur, of het wie net echt nodig. De grote ommekeer komt in de jaren van de Eerste Wereldoorlog. Nederland docht net mooi aan de oorlog, maar verneemt wel dat het voor zijn eten en drinken afhankelijk is van de landen om hem heen. Er moet gauw nieuwe landbouwgroen komen. Boppen dat is er weer een vervelende oestreming. In 1916, maar alweer dodelijke slachtoffers. In 1918, voort na de oorlog, besluit het regeer dat het nou maar wijzen moet met de Aarsludiek. Eerst wordt er een diek gebouwd tussen Noord-Holland en het eiland Wieringen. Dat gaat goed. En de bouwers doen een soort ondervinding op die ze goed broeken kennen. Bij gelijks dat keilingen, dat zo uit de zee opbaggerik is, fantastisch materiaal is om een sterke diek mee te bouwen. In 1927 begint de feitelijke bouw van de Aarsludiek. Van beide kusten en 2 werkeilanden aan krijgt de daam stadigon stal. Als laatste worden de 2 diepe geulen dichtmaken. Eerst de middelgronden bij Kwammeterzoon en daarna de Vlieter. Als die op 28 mei 1932 aansluiten wordt, is de Aarsludiek een feit. Behalve voor de Zuiderzeeviskers wie de Aarsludiek voor de meeste mensen een verromming. De voordelen wien groot, vooral voor de Friezen die het haar reis naar de Ronestad met uren inkwatsje koen. Dat zeggen trouwens ook de Duitsers in 1940. Zij woonden nu de Aarsludiek naar marinebasis Den Helder en Haatstad Amsterdam marcheren.
De kazematten van Kwamuterzoon binnen stille tjoegen van de heftige gevechten die hier leveren binnen. In de oorlogsdagen houden de kazematten staan als enige plak in Nederland. De geestelijke huid van de Aarsludiek, ingenieur Lely, had dit allegaar net meer meemaken. Hij stoor in 1929, 3 jaar voordat de diek klaar werd.